zeggen, Griekse tafereelen. Met de kruikjes in de hand en amfora's, hè. En een expositie. Nou. Oh, wacht. Of kennen we er ook nog? Ja, dat hier. Oh, wacht. Hier is een petje. Bonjour. Is wel leuk, hè? Dat is een... Oh. Gerwens art. Oh, dit biedt zelfs de maas. Doe dit maar even. Is dat een... Oeh! Bobby, kom. Is dat een hond en zelfs een baas heeft? Ja. Of biedt? Ja, Bobby. Kom naar binnen, Bobby. Kom, naar binnen. Oh, nou. Dan ziet geen kuifje. Gerwin van de Heuvel. Gerwin! Ja. Is dat allemaal van dich, die kunst? En ja, ik snap zelf niet dat ik het kan. Want ik heb nooit geen les gehad. Ik schilder alles uit het hoofd. Autodidact noemen ze dat, hè? Ja. En ja, ik vind... ik heb er al heel veel geleefd in Nederland, in België, Brussel. En zelfs in Brussel is een man 4 keer naar me toe gekomen van Brussel om een schilderij op te houden. En uit Engeland, uit Duitsland, heel Nederland. Ja, het is onbegrijpelijk. Een uit de hand gelopen hobby. Oh. Want ik ben eigenlijk 60 jaar kapper geweest. Nee, echt? Ja, dameskapper, herenkapper en bruikenspecialist. En daar ben ik eigenlijk mee gestopt omdat mijn vrouw dubbele herseninfarct kreeg en linkszijdig verlamd is. En toen ben ik met de zaag gestopt. Hoe lang is dat geleden, Gerwin? Dus 2018. Oké. Nou ja, nee, oké. Wie is het met haar nou? Ja, ze is nou naar de dagopvang. En ja, dat blijft hetzelfde. Ik bedoel, maar ja, dat hard gewerkt en dan dat heeft ze niet verdiend. Nee, ja, wie verdient dat wel zo Nee, niet, hè? niemand hoor. Ik bedoel, dat gun ik ook niemand. Maar kent je nog goed met elkaar communiceren? Ja, dat gaat prima. Praten kennen ze nog? Ja. Oké. Zijn het geen karakterveranderingen ondergaan? Nee, ook niet. Nee. Want soms krijg je een heel ander immers terug, hè? Ja, dat klopt. En dus een heel lieve vrouw zeurt niet, knooit niet. Ik bedoel, dat is heel veel waard. En Germen, waar het die wiegje gestaan? Waar komt zich vanaf eigenlijk? Van Gennep. Ik meen dat al zo gaat te huren. Ik heb een Gennep-zaag gehad, 60 jaar lang. En ja, met liefde en plezier gedaan. Altijd hard gewerkt, ook met plezier. En toen heb ik mijn hobby van vroeger en een keer weer aan begonnen. En ja, ik snap zelf niet dat ik het kan. En wie bent er dan in Arsen terechtgekomen? Ik ben eerst naar Heijen nog gegaan. Eerst woonde ik boven de zaak. Toen naar Heijen gegaan. En Heijen 14 jaar gewoond. En van Heijen uit zien we, toen wou ik dichter bij de kinderen, want mijn zoon had die grubbe vorst en in Bansum. Ik zei, dan gaan we die kant op. Dan zijn we in Maashees terechtgekomen. En daar had ik een huis met boven 4 slaapkamers die ik niet gebruikte. Ik zei tegen de vrouw, ik zeg, gooi toch weer van een bungalow kijken. Maar we waren voor 3 jaar terug ook al hier geweest. En er was die bungalow die ze nou aan het verbouwen zien. Ja, er moest veel te veel gedaan worden, dus dat ging niet door. Maar toen had ik deze ook gezien. En toen zei ik tegen de vrouw nog voor 3 jaar terug. Ik zei, dat is een mooie bungalow, maar je was toen niet te koop. En nu was je wel te koop, dus we hebben hem toch nog gekregen. Maar hij is sindsdien op het vinkentouw gezeten te kijken van dat dit nog eens een keer in de verkoop kwam? Of is dat gewoon dan? Ja, dat zag ik in een keer op Funde staan. En toen was ik er als kip bij. Dus eigenlijk is het gewoon maar zo gehad? Ja.
Mogen we even binnenkomen? Ja, want... tuurlijk. Maar heeft ze ook iets met Griekse invloeden of zo? Dat er zo'n soort van... Ja, dat komt, dat had ik vroeger in de zaak staan. Ik had er helemaal in het Grieks ingericht. Kijk. Kijk. Oh, dat is sticht natuurlijk. Ja. En dat is als het nog hoog gaat. Maar kijk, wat hebben we toch keurige collega's, hè? En fijne... Dankjewel, Mitch. Dat we niet verkeild werden van een tocht. Kijk, hier stiert hè, de maestro zelf in de Tita ook. Ja, want daar hebben we nog een ding van het stadhuis van Gennep. Met de ooievaar, met Och ja, dingen. natuurlijk. En dat is dan eigenlijk de stadsgids met mensen, weet je wel, die over het stadhuis vertellen. En over de ooievaars en dergelijke. En over Gennep. Wie zou ze die eigen stijl omschrijven, Gerben? Ik schil van alles. De meesten hebben één stijl, maar dat heb ik helemaal niet. Daarom vroeg ik ook, want ik zie landschapjes, ik zie portretten. Abstract, ik zie... modern. Van alles wat, hè. Want ook, dat is ook weer met een landschap. Ja. Ik bedoel, ja, en hier heb ik ook allemaal verschillende. Ik had vorige week nog op de braderie staan, hier in Arsen. Oh, en? Wat verkocht? Nee, maar ja, die mensen gewoon niet met de schilderij kopen, over de markt lopen. Nee. Ik bedoel, er waren er wel bij, uit Vaandel ook, die komen dan nog hierheen, weet je wel. Ik zei, maak een foto van mijn adres en dan kunnen ze hier terecht. Kijk, En dat doen ze dan ook? En dat doen ze dan Okay. ook. En ik heb er uit Venray ook, die willen ook nog komen. Dus, kijk, en ja, dan heb je eigenlijk ook fijne contact met de mensen, hoor. En dan kun je beter alles uitleggen. Want volgens mij best ik... Ja, nou ja... ik hoef dich eigenlijk niet te vragen of je een mensenmens bent, want als ze bijna die ganse leven kapper bent geweest... Ja, dat valt te veel, wil ik zeggen. Dan wordt ze ook een beetje het geweten van Gennep wordt ze vroeger, hè? Ja, dat klopt. En dan, ja, dan moet je van alles op de hoogte zien, hoor. Ja. Ik bedoel, en je moet over kunnen praten. Ik bedoel, dat vind ik wel heel belangrijk. En dan moet ze ook kunnen zwiegen. Ook ja, en veel luisteren. Ja. Dat is het belangrijkste van allemaal. Ja. Ik val meestal in sloop, of bijna, als ik bij de kapper in de stoel zit. Ja. Maar is dat bij dich ook wel eens gebeurd? Dat er iemand in sloop gesukkeld is? Ja. Geen niet alleen. Oh, gelukkig. Ik dacht dat ik in ieder geval een zeldzame soort was. Maar dat is gelukkig in ieder geval. Wat is nou het mafste wat ze ooit heeft meegemaakt met een klant? Was ze nog durft te vertellen? We hebben heel veel mooie dingen meegemaakt. Maar ook wel eens iets mafs, dat ze ook van, wat heb ik nu op mijn fiets hangen? Ja, dan zien zoveel van die verhaaltjes. Ik bedoel, dat durf ik eigenlijk zo niet over te praten. Maar een mooie ervaring dan? Een mooie ervaring. Je hebt mooie ervaringen en je hebt minder mooie ervaringen. Vanwege met de pruiken en dergelijke. Oh ja. We hadden veel patiënten. Ik bedoel, kijk, en dan moet je goed luisteren. En die patiënten nog goed opvangen, want dat is heel belangrijk. Ik bedoel, en daarmee om kunnen gaan. En je moet emotioneel moet je dat ook kunnen verwerken. Kijk, Ja. s'avonds moet je die knop erom zetten, Ja. want anders dan ga je er zelf onderdoor. Want bijvoorbeeld kankerpatiënten die oude Oké, hoorkwiet raken. Jong en oud. Dus, Jong en oud. Ik kan me voorstellen dat dat voor een vrouw nog veel meer impact heeft om al die hoorkwiet te raken als voor een man. Nou, van de man ook wel hoor. Ik bedoel, ik heb met een man meegemaakt, die zette de hoed af, want die moest dan een pruik hebben. En dan kon ik de hand gewoon halfweg op half zijn hoofd zetten.
Want de helft van de schedel was weg. Toen zei hij, ja die ligt in de diepvries, zei hij tegen mij. En die kreeg ik over 2 maanden terug. Ja, dat was wel, die man was wel heel optimistisch, dat moet ik wel zeggen. Maar dat heb ik ook meegemaakt allemaal, die dingen. Maar door die ambacht heeft zich mensen dus weer gewoon een enorme boost in hun voorkomen kunnen geven. Door toch een mooi natuurlijk organisatorenproeg uiterlijk weer. Ja, want je kon de mensen ook wel een douw vooruit geven, zeg maar. Ik bedoel, dat vond ik het belangrijkste. Ja. Dan moest ik zelf kniepen zo van, wat heb ik toch mooi werk. Ja, dat had ik ook. Want soms was je een halve psycholoog, weet je wel. Ik bedoel, en dat was gewoon heel dankbaar weer. Ja. Ik bedoel, maar ik had ze ook vanuit Bleren, uit Venlo, uit Venray, van alle kanten kwamen de klanten naar me toe. Nog aan? Ja.